Ja, ik sta hier met onze nieuwkomers van deze week. Welkom, Gloria's Sound Machine. De grootste band van dit seizoen. 15 personen, allemaal groot fan van de Latin Sound. Van Gloria is ervan. Ja, en Denise, de Gloria van deze band. En mega fan, hè? Ja, enorm fan van Gloria. Altijd geweest. Dus dit is voor mij een eer om te doen. Je weet, Gloria Estefan, die draagt Nederland een heel warm hart toe. Ja, ze is gek op Nederland. Ja, ik ook. Ja, precies. Het succes begon ook in Nederland. En het leuke is, ze wil heel graag zelf iets tegen jullie zeggen. Echt waar? Ja, kijk even achter je. Oh my god. A big hello to all my Dutch fans from Gloria Estefan. You know how much I love you. You were my first country that I visited internationally in English with Dr. Beat. You were my first number one. You've been an amazing audience every time I've been there. And I want to thank all of you watching the show. And I want to wish all the best to Tribute and Battle of the Bands, especially Gloria's Sound Machine with Denise. Denise, go and do your thing or do my thing your way. Remember, win or lose, it doesn't matter, but it's a great opportunity. Hopefully to play at the Ziggo Dome in front of 17,000 people. Sending you all the love in the world. And like we say in America, break a leg. Hey, hoe vind je dat? Oh my god. Ik moet bijkomen. Ik ben een Latina, dus ik moet huilen. En dit ontroert me zo enorm. Oh nee. Oké, okay. Zet het opzij. Denk aan de Cubaanse vibes. Want het is er echt tijd voor. Hier zijn ze. Met Conga, Gloria Sound Machine! Alle emoties even opzij gezet. Ik heb dit voor Gloria gezongen. Heerlijk. Ze heeft echt zo mijn dag gemaakt. En dan om zo te mogen zingen, dan ja, droom is come true. Nou, ze heeft het gevoel, dat kan niet anders. Ik zie Angela met een hele brede glimlach en een 8,5. Ja, maar dit is toch leuk, jongens. Met zo'n leuke frontvrouw. Wat heb je een lekkere stem. En dan denk ik, al die liedjes, dit wil ik wel vaker horen. Volgens mij het publiek ook wel, toch? Ja, heel lekker. 8,5. 8,5. Wow. Ik heb een 7 gegeven. Ik heb een stuk lager gegeven. Echt waar? Ja, wel een hele frisse binnenkomer. Laat ik dat allereerst zeggen. Te gek om jullie hier nu in die tweede aflevering erbij te hebben. Ik word er heel vrolijk van. Ik word van jullie uitstraling word ik super blij. En het swingt. Maar ik zou wel echt willen meegeven voor volgende week, als jullie doorgaan, werk misschien iets meer aan die strakheid. Ik vond het hier en daar wel een tikkeltje te rommelig voor deze muziek. Aan de andere kant moet het ook swingen. Dat deed het wel.
Maar ik vind een 7 een prima binnenkomer en een mooi startcijfer. Dus ik zou zeggen, okay. Nog even gaan werken en dan zie ik jullie volgende. Dank je wel. Maar het mooie is, ik zie Cesar echt... Ja. Kijk, er gebeurt een hele hoop op het podium. We hebben percussie, drums, gitaren, blazersectie. En Cesar die heeft het allemaal even heel erg goed tot zich genomen. En die denkt er heel anders over, toch? Ik wou bijna de dokter gaan bellen, man. Ik heb een hartslag gewoon toen jullie begonnen. Echt waar, hè? Gewoon, ik knalde uit mijn borstkas. Dat hebben drummers misschien vanwege de percussie. Weet je, ik ben in Cuba geweest en percussionisten zijn daar gewoon het straatbeeld. Klopt. 3, 4 percussionisten die spelen met elkaar. En dat is erg rommelig soms. Ja. Maar dat heeft zijn charme. Want ze spelen gewoon met elkaar. Weet je, het is niet allemaal doodgerepeteerd. En wat dat betreft, jullie bestaan net, weet je wel. Ik vind het echt te gek wat jullie doen. Dus we hebben hier staan 2x8,5. Ik ben er heel blij mee. En een zuinige 7 van Spike. Maar kijk naar de Stairway to Heaven. Het ziet er heel groen uit, want de muziekliefhebbers hebben ook gestemd. En wat voor cijfer komt daar dan bij? Een 8,1! Kijk, dat bedoel ik. En bij elkaar opgeteld komen we op 32,1. En op dit moment in de ranking staan jullie op nummer 2. Niet daar blijven staan, niet onderaan blijven. Want dan moet je helaas volgende week, dan is het vanavond alweer klaar. Maar dat betekent wel dat je gewoon even lekker kan bijkomen backstage in onze kroeg. Maar nog één keer een waanzinnig applaus voor Gloria Sound Machine. Nou, ik ben hier wel enthousiast over. Ja, we zijn in ieder geval lekker wakker nu. We staan nu tweede. We hebben fantastisch gespeeld, dus ik heb er echt voldoende vertrouwen in. En zeker met die complimenten van Cesar en Angela. Spijt moet een beetje inkomen, maar we moeten ook nog even een beetje wennen. Dus volgende week maken we ze helemaal.